Eigenaars van rappe boten op de Burgermermaar hebben flink de smoor in. De proef met hutvaren op de markt bloot verbeen. De rechter stelde Natuur- en Landschapsvereniging De Waarden de Marn juster in het gelijk. Die je vreeg om het stillezen van de proef vanwege mogelijke skeer onder natuur. Mirjam Vrieswijk van de vereniging, die het net herkenbaar in beeld wil, is wies met het besluit. Ja, ik denk het wel. Ik denk dat de provincie heel erg zijn best moet doen om de zaken die niet goed gegaan zijn, die ze niet onderzocht heeft of die onvolledig zijn, dat ze daar een klus aan heeft om dat allemaal te repareren. Op camping Burgermermeer zullen een soort liefhebbers van het hutvaren oosters in de uitspraak komen. We hadden het 50-50 ingeschat. Nou ja, het is ons verkeerde kant opgevallen helaas. Maar baal is het heel zeker, ja. En nou dan, want wat betekent het voor hem? Ja, nou is het de wonderlijke denk ik een beetje. Kijken wat de rechter uiteindelijk gezegd heeft. Dus ja, nou is het maar wachten wat het verder de provincie gaat doen. In de jes moet duidelijk worden of de proef Takomeer al terug gaan kan.